Er zijn twee hele belangrijke pijnpunten. Namelijk het idee, hoe zorgen we ervoor dat het niet alleen de place to buy en de place to be is. En dat het niet de place to avoid wordt. Dat de mensen ook graag daar willen zijn. Wordt dit een veilige omgeving en wordt dit natuurlijk een schone omgeving. Daar maken ook ondernemers, zoals een van de ondernemers die vanavond gehoord hebben, zich echt best wel zorgen over. De orangerie zelf, die winkels, zullen hoogstens aan de rand nog een beetje terugkomen. Maar eigenlijk alle winkels die er nu zitten, die verdwijnen door de rest van de stad. En ook, daardoor krijg je een veel compacter stadscentrum. Maar de orangerie zal nooit meer de winkelfunctie terugkrijgen die nu heeft.